Hip-hop. De oorlog heeft een wending genomen. Er zijn steeds meer mensen die iemand kennen die is gedood of gewond is geraakt. Het leidt tot het verstikkende gevoel dat je nergens meer veilig bent. Er is geen schuilplaats. Een grote dodentocht van kruistocht tot holocaust. 1948 de dodelijke molotovrol binnen in het gebied van Palestina. Ze betalen voor andermans doden. En het Westen vindt het prima. Conflict. Het is een westers gevecht uit de middeleeuwen in de 20e eeuw beslist. Geen strijd tussen twee oosjes, maar een wereldwijd complot. Er aan geen kant, maar er zijn toch wel wat zaken die niet kloppen. De Joden woonden eerst in het hele land, maar worden ver weg beland. Moment en de Palestine kwam nagestrand, geen conflict. De Joden worden verspreid over Europa. Eigen land was relatief sinds de Hemese diaspora. De Joden werden overal gehaat. De horen met de moren werden ze uit Spanje gejaagd. 1492, de grote annexage. Het is geen toeval dat die doden met Columbus linkt in de communicatie. En dat stopt het niet. De Joden blijven maar vervolgd worden. Tot in de 20e eeuw. De pogroms, de kampen, de grote tussenkomst van de VS en het beloofde land is achter al die eeuwen. Het nieuwe Joods bezet. De Israëlische luchtmacht heeft vrijdagochtend vroeg opnieuw doelen van Palestijnse extremisten in de Gazastrook gebombardeerd. De aanvallen waren gericht op raketlanceerinstallaties. En of bij deze nieuwe luchtaanvallen slachtoffers zijn gevallen, is niet bekend. Het is geen conflict, overal, het is wat speciaals. Er zijn geen grondstoffen, toch is het een bekend verhaal. En toen verwis ik niet naar internet of fotorealisme, maar naar Gaza. Het hedendaagse kolonialisme, het zijn bezetters, rovers, religieuze stropers. Ze steken mensen weg in quarantainezones, indianenreservaten. De Palestijnen kregen niet de reuren dat ze leven in de ruimte voor te oosten. En God stond in midden, Hamas en Abbas, Netanyahu, Sharon, rust en vrede, Arafat en niet mijn zin. Er zijn geen sjaan genoeg geweest, zij verdroeg ook geen tijd, wat kan nog niet genoeg begrijpen. Ik voel me sick, een wettelijke kilometers afstand zijn meisjes gedwongen in gebieden van de stadsrand. Het is niet normaal, maar zolang dat in het plan past, wordt Gaza beschouwd als internationale lastpak. Vanuit de Gazastrook wordt Israël al dagen bestookt met hele series raketten, waarbij donderdag voor het eerst ook Tel Aviv en omgeving het doelwit waren. Het Westen net te veel belang zitten te midden dat conflict. Ieder mens hanteert trauma dat de VN berest wordt, dat is er niet gedaan. Hoe? Veto van Amerika, maar ze doen dat in de wetenschap dat Israël een uitvalsbasis is te midden in het Midden-Oosten. En daarom dat Westen rampscenario's gebluft gedaan. Het is een oorlog zonder grenzen. Het dolk in de rug van het volk, heel de stad komt terecht in een wolk van verdriet, punassen en explosies. Kleine kinderen worden blootgesteld aan volwassen emoties. En wie er geen oude ander kant doet, mobieltje in dat oorlog in je eigen land slupt. En de overheid enkel geconcentreerd is op een militairen. Geen aandacht schenkt aan al het necessaire. En er zoons en dochters sterven op de straten zonder reden. Zoeit er nog de andere kant de turven keten of zo springen. Stek je vuisten in de lucht. Vuisten in de lucht. Stek je vuisten in de lucht. Voor ieder mens in onderdrukking, ieder steentje is het begin. Stek je vuisten in de lucht. Vuisten in de lucht. Stek je vuisten in de lucht. Voor ieder mens in onderdrukking, ieder steentje is het begin. En het is niet juist maar een strook, het overland is bezet. Maar dat is niet makkelijk in te schatten via sites op internet. Ik voel me slecht, hoe kan ik het nu gaan breken? Ook ik zelf nog geen vinger uitgestoten en in dat gele conflict moet toch knagen. Over shockgolf wist ik dat de hele wereld op zijn kop staat. Al langer dan vandaag dat ik besef dat er overbabbelen zeker niet genoeg is. Ik zie weinig oplossing zolang dat er een hele boek is dat misbruikt en misbeheven wordt. De meisjes zijn gelijk, of ze joods of christen zijn, seculier of islamiet. Er is zoveel meer dat dus verbindt dan dat we weten. Maar ik snap dat de conflict op eigen bodem wordt gestreden. De slechte wapens hier en hier, ik in mijn corzoon. Ziet de mens dat je zelf ziet, dat ik te garen naar de goden of God. Gelijk hoe dat voor jou bestaat, ieder zijn weg en zoekt open naar oplossingen en plekken van te blijven vechten. Stek je vuisten in de lucht. Vuisten in de lucht.
Stek je vuisten in de lucht. Voor ieder mens in onderdrukking, ieder steentje is het begin van een nusje voor beschutting.